Er zat een Oosters meisje in onze klas, dat iedere keer als ze zich eenzaam voelde, een poging deed om ons haar taal te leren. Toen iedereen zijn voor-, doop- en dj-naam kon schrijven in het Mandarijn, leunde ze verveeld tegen de glijbaan, kwijnde weg als een vergeten Tamagotchi. Wie bij haar thuis was geweest, wist, ze sloeg haar schoolspullen op in een gesloopte combimagnetron. Of geschiedenis ook op de grillstand kon, vroegen we haar. Van waar de brandlucht in haar grote bosatlas, de asresten die van de Waddeneilanden dwarrelden. Ze huisvestte haar heimwee in half lege doosjes Happy Meals. In het weekend hing ze rond in parkjes, richtte PVC-buizen op de plantsoendienst of de boomhut van haar broer. Er waren maandagen waarvoor ze haar munitie spaarde. In de les lagen lumpia-grappen op de loer. Exterieur, fietspad. Jonge, meisje, skateboard. Dragen op hun ruggen respectievelijk een eastpack en een bos tot stro geslapen krullen. Op de kruising waar de weg te smal voor twee wordt, volgt een afstand, schermvullend. Flashback, interieur, haar bed. Close-up van een uitgesproken angst. Zij haalt haar vingers langs zijn ongeschoren wang. Zij, je baard doet me denken aan hagelslag. Hij, halfslachtig lachend. En bedankt. Interieur douche. Zij smeert shampoo en een handvol halve waarheid in zijn haren. Alles stroomt vanaf zijn hoofdhuid richting putje. Mengt zich daar met aangekoekte roos en schaamte. Zoom in op datzelfde putje. Trieste jazz onder het beeld van een rioolrat die probeert zich de verstopte afvoer door te knagen, terwijl zij zich met de ruggen naar elkaar gedraaid staan om te kleden. Terug naar heden. Interieur Utrecht Centraal. Hij heeft zijn trein zo nipt gehaald als haar woorden hun uitwerking hebben gemist. Ze twijfelt hem gedag, blijft achter in de wetenschap dat hij, zodra hij aangekomen is, de afscheidszoenen van zijn wangen af zal scheren. Interieur haar kamer. Longshot van een bergje kleren naast een kussen. Lakens waar tussen de liefde vaker is verklaard dan bedreven. Alles is er radicaal hetzelfde gebleven.